In de rol van Frans van Duschoten zien we beste vriend Harold. Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Mensen uit de Samenleving. Met vanavond een heel groot applaus. De dieroppasser uit Artis. Of ik zelf opkom. Zo. Dat had ik niet verwacht. Dat had ik niet verwacht. Nee, dat had ik niet verwacht. Nee, nou ik ook niet. En we willen natuurlijk weten hoe uw naam is. Ja, goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Godefried de Naaier. Ach, de Vriet de Naaier. Naam. Dan noem ik u meneer de Naaier. Meneer de Naaier, dat zeggen ze allemaal. En ze zeggen nooit geen Godefried, hè. Nee. Het is altijd de Naaier, weet je wel. Ja. Oude Naaier. Ja, ja. Naaier, ja, dat snap ik. Een hele duidelijke naam. Leuk ook. Wat? Dat er een vogel erbij is. Welke vogel? Meneer, u staat de hele tijd met een vogel op uw arm. Een vogel op. Oh, gat een beest! Hoe komt die nou hier? U had hem niet gezien. Nee, daar heb ik geen herrie natuurlijk. Hij zit de hele dag tussen de beesten. Hij klinkt echt als André, hè? Ongelooflijk. Er zitten de giraffen op de achterbank. Maar ja, geef niet, ik heb een open dak, dus maakt niet uit. U neemt de beest ook mee naar huis? Ja, dan hebben we het ook wel eens natuurlijk, hè? En dat vindt die vrouw niet eigenaardig? Nee, die kijkt er al niet meer van op natuurlijk. Die koken al extra als we binnenkomen natuurlijk. Gezellig is dat. Oh, kijk nou. Nee, laat los. Laat los, dat vind ik niet. Ach, meneer, dat geeft... Hou op, dat vindt meneer niet prettig als je dat doet. Dat hou meneer helemaal niet van. Ik bedoel, hij is toch lief? Ja, lief. Dat moet je toch niet doen? Hè? Zo, dus. Wat zei u nou, wat was het dan voor Ja, dit is de Zuid-Afrikaanse strotvlieger. Nou, dat is eigenaardig, daar heb ik echt nog nooit van gehoord. Nee, nou ik ook niet. En hoe oud is dit exemplaar? Ja, dat is lastig te zeggen. Hij is ongeveer net zo oud als dat hij zich voelt, zeg maar. Hè? En hoe oud denkt u dat hij zich voelt? Ik weet niet, hoe oud voel je nu? Oh, dat is behoorlijk oud. Dat is ouder dan ik dacht eigenlijk. Dat is best oud, ja. Maar u krijgt hem weer omhoog. Huh? Dat hij overeind komt. Meneer de vogel, hij ligt er zo vreemd bij. Ik bedoel... Oh, ja, hallo, kom eens omhoog. Ja. Hallo. Ja, niet echt, hè. Hallo. Nee. Kijk daar naar wie daar loopt. Georgina van Baan. Georgina van Baan. Henk Jan Smit. Ja. Dat nou zo goed, dat weet ik niet. Maar goed, meneer, alsjeblieft. Ga je nou weer uit? En bokkenvogel. Nou, laatste vraag. Oh, had u nog een vraag? Ik heb nog één vraag. Oh. Hoe komt hij aan zijn naam, de strotvlieger? Ja, dat is wel leuk misschien. Dat zijn ze op het ogenblik aan het onderzoeken waarom hij zo heet. Ze denken namelijk dat het komt uit het... Tot zover mensen uit de samenleving. Goedenavond, meneer. Geweldig. Miss Izzy hier. Als je nog meer van die te gekke filmpjes wil zien, moet je hier even klikken. vergeet je niet te abonneren op ons geweldige YouTube-kanaal. Dan hoef je nooit meer een filmpje te missen. Oké, bye!